Lions Club Paramaribo Centraal heeft vandaag keukenapparatuur overhandigd aan AZP-directeur Claudia Redan ten behoeve van het Nationaal Nierdialyse Centrum. De apparatuur zal worden ingezet voor het broodproject dat op 14 februari door de Lions Club bij het centrum werd geïnitieerd. De donatie vandaag was in het kader van Wereldnierendag gisteren. Het Academisch Ziekenhuis en het Nierdialyse Centrum hebben bij deze gelegenheid benadrukt hoe belangrijk gezond eten en een gezonde leefstijl is. De nefrologen Nienke Mensen en Subhash Gurdat hebben een presentatie gehouden waarin naar voren kwam dat de situatie in Suriname met betrekking tot nierziekte zorgwekkend is. Sinds 1997 is er een forse stijging te zien in het aantal patiënten. Ook wees mensen erop dat nierdialyse patiënten steeds jonger zijn. Beide specialisten wijzen erop dat de preventie in Suriname opgevoerd moet worden. Daarbij moet elke individu goed op zichzelf letten, maar ook de huisartsen en de overheid hebben een belangrijke rol te vervullen om erger te voorkomen.